Het evangelie van Jezus Kristus zat Johannes dat beschreven had. Haadstik 14. Word maar net overstuur. Betrouw op God. Betrouw ek op mij. In mijn heite huis binnen gans kamers. Als dat net zo weer, zou ik het jemme wel zijn hebben. Ik ga daarheen om plak voor jemme kleer te maken. En als ik daarheen gaan ben en plak voor jemme kleer maken heb, zal ik weerom komen om jemme bij mij in de huis te nemen. Dat jemme ek wijzen mij dat ik ben. En dat ik heen ga, daar witte jemme het paad heen. Thomas vreeg hem, Heer, wie witte net wat jou heen gaan? Hoe zullen wie dan het paad erheen witten? Jezus antwoordde, ik ben de wei, de waarheid en het leven. Net één komt bij mijn heid als troch mij. Als jemme mij konen, zullen jemme mijn heid erkennen. Tenij kennen jemme hem en hebben hem zien. Filippus zei tegen hem, Heer, laat us jouw heid zien, dan is het us genoeg. Jezus antwoordde, ik ben nou al zo'n skoft bij jemme, en kens mij nou nog net, Filippus? Die het mij zien had, die had de heid ek zien. Hoe kenst u dan zeggen, laat us de heid zien? Leeuwst u net dat ik in mijn heid ben, en mijn heid in mij is? De woorden die ik tegen jemme sis ik net uit mijzelf. Dat is het werk van mijn heid, die het in mij wennet. Leeuw van mij, dat ik in mijn heid ben, en dat mijn heid in mij is. Of oors, leeuw het om dat werk zelfs. Wees weer, ik zeg jemme, die het in mij leeuwt, zal de dingen echt doen die ik toch. Ja, nog groter dingen als die zullen doen, want ik ga naar de heid. En wat je me ek vregen zullen in mijn naam, dat zal ik allegearre doen. Dat de heid in de zoon verheerlijken worden mij. Als je me eerne om vregen in mijn naam, ik zal het doen. Als je me lief hebben, zullen je me aan mijn geboden houden. En ik zal het mijn heid vregen, dan zal er je me een orenhelper jaan, om voor eeuwig bij je me te blijven. Dat is de geest van de waarheid. De vraat kan die net in haar opnemen, want ja zocht hem net en ken hem net. Je me kennen hem, want hij blijft bij je me en zal in je me wezen. Ik zal je me net als wezen achterlaten. Ik kom weer bij je me. Nog maar een kwart skoft en de vraat zocht mij net meer. Maar je me zocht mij al, want ik lip je en je me zullen ek lip je. Die dijs zullen je me begrijpen dat ik in de heid ben, en je me in mij, en ik in je me. Die mijn geboden kregen had en hem daaraan had, die is het die mij lief had. En die mij lief had, hem zal mijn heid lief hebben. Ik zal hem ek lief hebben, en ik zal mij aan hem bekend maken. Judas, net Judas Iscariot, zei tegen hem, en hoe komt het dan, Heer, dat jou al aan us bekend maken zullen en net aan de hele vraat? Jezus antwoordde, als een mij lief had, zal er hem aan mijn wet houden, en mijn heid zal hem lief hebben. Wie zullen bij hem komen en us bij hem naar wenjen zetten. Die mij net lief had hem net aan mijn wetten. En het wet dat je me jere is minus net, maar van mijn heid die mij stuurt had. Dat heb ik je me zijn, nood ik nog onder je me te had. De helper, de hillige Geast die mijn heid in mijn naam sturen zal, die zal het je me allegearre leren. En je me alles weer in het zin brengen, wat ik je me zijn heb. Vrede let ik je me nij. Mijn vrede jou ik je me. Net lik als de vraat vrede jou ik je me die. Word maar net overstuur, en zit maar net in nood. Je me hebben jet dat ik ten je me zijn heb, ik ga voort en kom weer bij je me. Als je me mijn leef hienen, zullen je me daar blij om wezen, dat ik naar mijn heid ga gaan, want mijn heid is meer als ik. Nou dan, dit heb ik je me zijn eer het komt, dan zullen je me leeuwen als het komt. Ik kan net lang meer met je me praten, want de vast van de vraat komt eraan. Hij had wel geen macht over mij, maar de vraat moet weten dat ik mijn heid lief heb.
en dat ik krijgt had doch als mijn heid mij opdroegen had. Kom oorijn, let eens hier wij gaan. Haadstik 15. Ik ben de echte druvebeam en mijn heid is de hofker. Elke rank aan mij die geen vrucht jouwt, die hellet eruit. En elke rank die al vrucht jouwt, zuiveret er, dat die namste meer vrucht aan mij. Nou binnen jemme al zuiver troch het wurdt, dat ik tjen jemme zijn haf. Blijf dan mij mijn verboen, liek als ik mij jemme. Liek als de rank uit hemzelfs geen vrucht aan ken, als hij net aan het druvebeam blijft, zo kennen jemme het lieke min, als jemme net mij mij verboen blijven. Ik ben de druvebeam, jemme de ranken. Die in mij blijft, liek als ik in hem, die jouwt gaans vrucht, want buiten mij om kennen jemme niet dwaan. Die net mij mij verboen blijft, wordt voortsmieten liek als de rank en verwillet. Men vondelt ze bien war en smiet ze in het vuur, en dan verbranden ze. Als jemme mij mij verboen blijven en aan mijn woorden vasthouden, vreeg je dan wat jemme maar willen en jemme zullen het krijgen. Daar wordt mijn heid mij eren dat jemme gaans vrucht jouwen en dan zullen jemme mijn leerlingen wezen. Liek als mijn heid mijn leef aan had, zo heb ik jemme leef aan. Houd dan aan mijn leefde vast. Als jemme dogge wat ik jemme opdroegen heb, zullen jemme in mijn leefde blijven, liek als ik ek dien heb wat mijn heid mij opdroegen had en aan zijn leefde vasthoudt. Dit heb ik jemme zijn, dat mijn blydskip jemmes wezen zou en jemme troch alles henne blijd worden zonen. Dit draag ik jemme op, dat jemme een waar leef hebben zullen, liek als ik jemme leef aan heb. Grutter leefde als deze had net een, dat een zijn leven wijhoudt voor zijn vrienden. Jemme binnen mijn vrienden, als jemme dogge wat ik jemme opdraag. Ik neem jemme geen slaven langer, want een slaaf weet net wat zijn heer docht. Ik heb jemme vrienden neemt, want wat ik van mijn heid jet heb, dat heb ik jemme allegearre bekend maken. Jemme hebben mij net uitzocht, ik heb jemme uitzocht, en jemme aanweest om heen te gaan en vrucht te jaan. Vrucht die dworje ken, dat mijn heid jemme zat dwaande alles aan mij, wat jemme hem in mijn naam vreegje. Dit draag ik jemme op, dat jemme een ware leef hebben zullen. Als de vraat jemme haat het, betekent dan dat hij mij jeder haten had als jemme. Als jemme van de vraat wienen, zou de vraat het wel goed menen, maar wat bij haar jet. Maar omdat jemme net bij de vraat jere, maar ik jemme uitzocht heb uit de vraat, daarom haatte de vraat jemme. Denk om wat ik tjen jemme zijn heb. De slaaf stiert net boven zijn heer. Hebben ze mij vervolgen, dan zullen ze jemme ek vervolgen. Hebben ze mijn woord achtslaan, dan zullen ze jemmes ek achtslaan. Likwijls al die dingen zullen ze jemme aandwaan aan mij, omdat ze hem net kennen die mij stuurd had. Als ik net komen weer en net zijn haar sprutsen hier, zullen ze geen schuld hebben. Nou kunnen ze haar schuld net goed praten. Die mij haat het ek mijn heid. Als ik net in haar vermidden dien hier, wat geen oors dien had, zullen ze geen schuld hebben. Maar nou hebben ze dat schoen en dochs hebben ze mij en mijn heid beide haten. Maar sam wat het wet nij komen, dat in haar wet beschreven staat, ze hebben mij zonder reden haten. Als de helper komt, die ik jemme bij mijn heid wijsturen zal, de geest van de waarheid, die bij mijn heid wijkomt, zal die oor mij getuigen. Jemme matte ek getuigen, omdat jemme al van het begin af bij mij binnen. Haadstik 16. Dit heb ik tegen jemme zijn, dat jemme net komen te vallen. Ze zullen jemme uit de synagoge zetten. Ja, de tijd komt dat elk die jemme deedt, denken zal dat er God daar ere mij beweest. En dat zullen ze jemme dwaan, omdat ze mijn heid net kennen leerd hebben, en mij lieke min. Maar daarom heb ik dat tegen jemme zijn, dat het jemme, als die tijd komen is, in het zin komen zal, dat ik het jemme zijn heb.
In het eerste oan heb ik jemmer dat net zijn, omdat ik doe nog bij jemmen weer. Nou gaan ik voort naar hem die mij stuurd had. En net een van jemmen vraagt mij, waar gaan naar jou heen? Maar, omdat ik dat zijn jemmen zijn heb, is jemmen hart vol Fertriet. Maar ik zeg jemmen de waarheid. Het is goed voor jemmen dat ik voortgaan. Want als ik net voortgaan, kan de helper net bij jemmen komen. Maar als ik voortgaan, zal ik hem naar jemmen sturen. En als die helper komt, zal er de wraad aan het verstaan brengen wat zonde is. En wat gerechtigheid is. En wat oordeel is. Zonde is dat ze net in mij leauwe. Gerechtigheid is dat ik voortgaan naar mijn Heit en jemmen mij net meer zorgen. En oordeel is dat de vorst van deze wraad veroordelen is. Ik heb jemmen nog zoveel te zeggen, maar dat kunnen jemmen nou nog net verneren. Maar als hij komt, de Geast van de waarheid, zal die jemmen inleiden in een volle waarheid. Hij zal net uit hemzelf spreken, maar wat er jet, zal er teruggaan en jemmen aanzeggen wat er komen zal. Die zal mij verheerlijken, want hij zal uit minus nemen en het jemmen aanzeggen. Alles wat mijn Heit had, is minus. Daarom zeg ik, hij neemt uit minus en zal het jemmen aanzeggen. Nog een kwartskoft, dan zal jemmen mij net meer zien. En waar een kwartskoft, dan zal jemmen mij al zien. Doe zijn een gewoon van zijn leerlingen tjennen waar. Wat betekent dat er tjen u zijt, nog een kwartskoft, dan zal jemmen mij net zien. En dan weer een kwartskoft, dan zal jemmen mij al zien. En ik ga voort naar mijn Heit. Ze zijn er dus, wat is dat voor een kwartskoft dat er het door had? Wie weet net wat er bedoelt? Jezus vernaam dat ze hem wat vrijgewonen en hij zei zijn harren, reden deel je jemmen de roer dat ik zijn heb nog een kwartskoft, dan zullen jemmen mij net zien, en weer een kwartskoft, dan zullen jemmen mij al zien. Wist weer, ik zeg jemmen zullen schreeuwen en kleien, maar de wraad zal willen hebben. Jemmen zullen Fertriet hebben, maar jemmen Fertriet zal in willen veroordelen. Als een vrouw een ben krijgen zal, had ze pine, omdat het safier is met haar. Lieke goed, als het ben er is, denkt ze net meer aan haar benauwdens. Zo blij is ze dat er een meisje te wraad komen is. Zo hebben jemmen nou ek Fertriet, maar ik zal jemmen weer zien. En dan zullen jemmen van herten fleurig wezen, en net een kan jemmen die blydskip aannemen. Die dijs zullen jemmen mij niet vragen. Wis weer, ik zeg jemmen, als jemmen mijn Heit om wat vragen, zullen het jemmen jaan om mij. En dis tieta hebben jemmen neerne in mijn naam ombidden. Nou mij je jemmen bidden en jemmen zullen het krijgen, dat er aan jemmen blydskip niet meer mankeren mij. Dit heb ik jemmen in beeldspraak zijn. Er komt een tijd dat ik net meer in beelden jemmen praten zal, maar dat ik jemmen recht uit van mijn Heit vertellen zal. Die dijs zullen jemmen in mijn naam bidden. Ik hoog mijn Heit net meer voor jemmen te vragen, want mijn Heit zelfs houdt van jemmen, omdat jemmen van mij houden hebben, en leert hebben dat ik bij God wijkomen ben. Ik ben bij mijn Heit wijgeen om in de wraad te komen. Ik verliet de wraad en gaan weer naar mijn Heit. Zijn leerlingen zeiden, "Sjoch, nou praten jou recht uit en jou broeken geen enkel beeld. Nou weten we dat jou alles weten en er geen verlet van hebben dat men jou wat vraagt. Zo dwaan de leauwe wie dat jou bij God wijkomen." Jezus antwoordde haren, "Leauwe jemmen nou? Sjoch, er komt een tijd, en die is er al, dat jemmen uten waar jagen worden, elk zijn eigen kant op, en mij alleen litten. Maar ik ben net alleen, want mijn Heit is bij mij. Dit heb ik ten jemmen zijn, dat jemmen in mij vrede hebben zonen. In de wraad moet jemmen der zwier onder troch, maar houd moed, ik heb de wraad oerwoen." Haadstik zandjen. Zo spreekt Jezus. Du sloeg er de eigen op naar de hemel en zei, "Heit, de tijd is komen. Verheerlijk je jouw zoon, dat de zoon jou verheerlijk je mij. Jou hebben hem om eens macht doen oer het hele meestdom,
om aan elk die jou hem joen hebben, eeuwig leven te aan. En dit is het eeuwige leven, dat ze jou kennen, de enigste ware God, en hem die jou stuurd hebben, Jezus Kristus. Ik heb jou verheerlijken op de aarde, troch het werk te volbrengen, dat jou mij te dwaan joen hebben. En nou, verheerlijk je jou mij Heit, bij jouzelfs, met de heerlijkheid die ik bij jou hier, eer te vrater weer. Ik heb jou bekend maken aan de mensen die jou mij uit de vraat joen hebben. Jou is wenen ze, en aan mij hebben jou ze joen, en ze hebben haar aan jou wurdt houden. Nou weten ze dat alles wat jou mij joen hebben van jou komt. Want het blydskip dat jou mij meejoen hebben, heb ik haar terugdien. Je hebben dat aangenomen en hebben het weer inzien dat ik bij jou bijkomen ben. En binnen het leeuwen komen dat jou mij stuurd hebben. Ik vreeg je voor haren, net voor de vraat vreeg ik, maar voor dit jou mij joen hebben, omdat ze van jou binnen. En al wat minus is jouws, en jouws is minus. En ik ben in Herren verheerlijken. Ik ben aans net meer in de vraat, maar ja, binnen al in de vraat. Wielst ik naar jou te gaan. Hillige Heit, bewaar je haar in jouw namen, die jou mij joen hebben, dat ze één wijze mij lik als wie. Zolang ik bij haar weer, heb ik haar in jouw namen bewaren, die jou mij joen hebben. Ik heb op haar post, en er is net één oors van haar verlend gaan, als dit verlend gaan zou. Zo moest de schriftwoord nijkomen. Nou ga ik naar jou toe. Ik zie dat nog in een vraat, dat ik haar troch alles heen bliert meidje mij. Ik heb haar een jouw boodschap terugdien, en de vraat had haar haten, omdat ze net van de vraat binnen, lieke min als ik van de vraat ben. Ik vreeg je net dat jou haar uit de vraat wijnemen zullen, maar dat jou haar bewaren zullen voor de kwede. Ze binnen net van de vraat, lieke min als ik van de vraat ben. Wij haar in weerheid aan jou te. Jou wurdt is de weerheid. Liek als jou mij in de vraat stuurt hebben, stuur ik harren in de vraat. En voor harren wij ik mij aan jou te, dat ze zelfs ik in weerheid aan jou te wijd wijzen mij. Net voor harren alleen vreeg ik, maar ik voor de mensen die troch haar wurdt in mij leauwe, dat ze allegearre één wijzen mij, liek als jou, Heit in mij binnen en ik in jou. Dat ja ik in u's wijzen mij, dat de vraat leeuwen mij, dat jou mij stuurd hebben. Ik heb haar de heerlijkheid jong, die jou mij joen hebben, dat ze één wijzen mij, liek als wie één binnen. Ik in harren en jou in mij, dat ze volslijn één wijzen mij, dat de vraat inschend mij, dat jou mij stuurd hebben en harren leef gaan hebben, liek als jou mij leef gaan hebben. Heit, wat jou mij joen hebben, ik wil dat die mij wijzen zullen dat ik ben, om mijn heerlijkheid te zien, die jou mij joen hebben, omdat jou mij leef gaan hebben voor de grondlegging van de vraat. Rechtvaardige Heit, al had de vraat jou net kent, doch heb ik jou wel kent, en ja hebben inzien dat jou mij stuurd hebben. Ik heb haar in jouw namen bekend maken, en ik zal daar mij teruggaan, dat de leefde dat jou mij mijn leef gaan hebben, in harren wijzen mij, en ik in harren.